Bescherming van het milieu is al jarenlang een belangrijk thema. Vele landen dringen er nu op aan dat er concrete acties worden ondernomen voor een duurzame toekomst. Maar hoe ziet de situatie in Suriname eruit? Wat zijn de uitdagingen en wat moet er allemaal gebeuren zodat in Suriname een duurzame toekomst gegarandeerd kan worden? We nemen vandaag de milieubescherming in ons land onder de loep. En van harte goedenavond en welkom erbij. Welkom bij Onder de Loep, het programma waarin we actualiteiten in breder perspectief plaatsen en vanuit meerdere invalshoeken bekijken. In deze aflevering praten we over de milieubescherming in Suriname. Na de break stel ik mijn gast aan u voor. En aan mijn tafel vandaag professor Max Huisde van de studierichting Milieuwetenschappen van de Anton de Kom Universiteit. En naast hem mevrouw Gina Griffith, juridisch adviseur bij het NIMOS. Welkom professor, welkom mevrouw Griffith. Dank je. En vandaag jammer genoeg geen columnist. We gaan gelijk over naar de vragen. Maar we beginnen even, we followen even op een programma dat we eerder hebben gedaan. Want toen hadden we het over de COP26, grote conferentie in Glasgow, Scotland. En daar heeft de president toch wel aangegeven zijn zorgpunten geuit over de compensatie die wij niet ontvangen als carbon-negatief land. Dus als je carbon-negatief bent, dat wil zeggen je hebt weinig tot geen CO2-uitstoot. Maar laten we beginnen, want wanneer je dingen zegt, dan moet je wel je zaak op orde hebben. Ja toch? We beginnen bij mevrouw Griffith. Gaat het wel goed met de bescherming van ons milieu in Suriname? Moeilijke vraag. Niet omdat er geen antwoord is, maar omdat het antwoord niet zo pasklaar is. Aan de ene kant worden er stappen gemaakt richting milieubescherming, zoals bijvoorbeeld de milieuraamwet die in 2020 is goedgekeurd en in werking is getreden. Maar aan de andere kant zie je dat er nog een heleboel dingen zijn die niet goed gaan en waar er nog echt aan gewerkt moet worden. Dus ja, als je zou kijken naar echt milieu, hoe het de staat van het milieu, dan denk ik dat er nog aardig wat werk aan de winkel is. En als we over milieu praten, waaraan moeten we denken? Gewoon concreet dat de mensen idee hebben, is alles. De mens is een deel van het milieu, de omgeving van de mens. Er wordt gesproken over het natuurlijk milieu en het leefmilieu, waarbij je aan de ene kant hebt de bomen, de planten, de dieren. Max is daar denk ik het beste, kan daar het best over praten. En dan heb je ook natuurlijk wat we noemen het leefmilieu. En dat is dus het milieu waar wij mensen in zijn. Dus de stad, de urbane gebieden meer, maar ook het platteland waar mensen wonen. Dus dat kan je eigenlijk allemaal onder milieu verstaan. Oké. En meneer Huisden, nog gefeliciteerd met uw hoogleraarschap op de universiteit. Wat doet uw faculteit precies? Kunnen we misschien daarmee aansluiten op de eerdere vraag? Ja, dank u wel. De faculteit is eigenlijk nauw verbonden met de milieuaangelegenheden. De technologische faculteit heeft verschillende studierichtingen. We zijn dus multidisciplinair. Maar natuurlijk het kloppend hart van Suriname ligt ook binnen de faculteit. Ja. En dat is inderdaad de studierichting milieuwetenschappen. Ja. Waar we dus serieus nemen de opleiding, het vormen van het milieukader, de wetenschappers op milieugebied voor nu, ook voor het verleden, want we bestaan al 25 jaar, en voor de toekomst, niet alleen voor Suriname, maar voor de regio. Dus de technologische faculteit speelt een heel belangrijke rol. Milieuwetenschappen is daar centraal in. We hebben ook een gecertificeerd milieulaboratorium. En ook de afgestudeerden zijn momenteel gebundeld, met name in de Vereniging van Surinaamse Technologen. Die hebben hun roots binnen de FTW en wij zijn dus vanuit die invalshoek ook actief in de maatschappij. Oké, okay. En hoe belangrijk is onderzoek? Want als je dingen loopt te roepen, dan moet je het wel kunnen staven met onderzoek. Alleen dingen roepen dat wij carbon negatief zijn,
ik denk, het is niet genoeg. Je gaat iets moeten presenteren om daadwerkelijk te staven dat je daadwerkelijk bent. Klopt. Onderzoek is heel erg belangrijk. Niet alleen voor het wetenschappelijk aspect, dus een evidence-based onderzoek. Maar evidence-based onderzoek heeft dan ook een rol naar de samenleving toe, waar awareness eigenlijk de eerste stap is van elk belangrijk proces. Maar ook naar de beleidsmakers toe. Het beleid moet eigenlijk gebaseerd zijn, gestoeld zijn op wetenschappelijk onderzoek, evidence-based onderzoek. Ja, ja. En daar proberen wij dus een rol in te vervullen bij milieuwetenschappen. Wat moet zeker beter? Nou, net wat Max aanhaalde, evidence-based onderzoek. We moeten dus te weinig aanwezig? Wordt dat te weinig gedaan? Ik denk dat we meer, dat we veel meer moeten doen. Er zijn, en ik moet zeggen dat Max daar ook een hele grote rol en een lead in neemt bij de studierichting milieuwetenschappen. Om dat echt meer onderzoek te doen. Maar wat je dus tot nu toe ziet, is dat er heel weinig goede data over langere periodes beschikbaar is die gebruikt kan worden om één analyses te doen, maar ook bijvoorbeeld om bepaalde scenario's te kunnen bekijken van hoe gaat het in de toekomst zijn en ook kijken naar hoe moeten we het beleid daarop afstemmen. Want net wat u zegt, je kan iets roepen, maar als je het niet weet, dan eigenlijk hoe stem je beleid daarop af? Weet je, hoe ga je beleid maken zonder dat je het goed weet? Dus onderzoek is denk ik zeker één belangrijk onderdeel dat meer moet. En ik moet zeggen dat dat inderdaad ook echt op gang komt. Er zijn heel wat onderzoeken. Er gebeurt heel veel onderzoek hoor. Maar wat je merkt is dat er bepaalde delen heel erg veel onderzoek over gedaan wordt en over andere delen minder onderzoek gedaan wordt. Dus waar we eigenlijk naartoe moeten gaan is een beetje bredere aanpak. Dus wat u zegt, dat eigenlijk de overheid eigenlijk, zou de overheid, en dan kijk ik naar professor Huisden, zou de overheid een lead daarin moeten nemen? Waar het onderzoek precies gefocust op zal moeten worden? Of zijn jullie vrij om dat ook aan te bieden aan de overheid? Nou, het is eigenlijk een all hands on deck approach. Dus de overheid kan een leading role nemen, want instanties zoals het NIMOS en straks de Milieuautoriteit, vanuit ROM, die weten precies hoe ze, wat er gedaan moet worden. Maar vanuit een wetenschappelijk oogpunt zijn alle wetenschappers die in principe een interessegebied hebben vrij om invulling te geven aan onderzoek. Vanuit milieuwetenschappen proberen wij dus wel te screenen voor wat belangrijk is en een soort van prioriteitenlijst te maken van wat zijn echt de knelpunten, wat moet in beeld gebracht worden, wat is de relevantie van bepaalde aspecten. En op basis daarvan geven we dan prioriteit aan bepaalde onderzoekingen. Zoals Gina zei, wordt er inderdaad aardig wat onderzoek gedaan. Elke afstudeerder bij ons, bij de studierichting, studeert af op een relevant onderwerp. En dat is toch wel een vrij gedetailleerd onderzoek dat gedaan wordt. Waar het er eigenlijk aan schort is om de next level te nemen en dat is dus peer-reviewed. Bij peer-reviewed heb je dus dat er nationaal en internationaal wetenschappers zijn die eigenlijk blinded, dus ze hebben geen idee van wie de auteurs eigenlijk zijn. Okay. Maar ze kunnen dus objectief het onderzoek evalueren en bijsturen waar mogelijk, waar nodig. Dus peer-reviewed onderzoek is belangrijk wat dat betreft om een objectieve wetenschappelijke basis te leggen. En dat is een traject, het is eigenlijk een soort van mindshift die gemaakt moet worden binnen het wetenschappelijke in Suriname, maar we zijn op weg. Oké, en de Milieuwet is een wet waarover we al jaren horen, maar dat die nog steeds niet aangenomen kan worden in DNA. Misschien kunt u ons vertellen hoe het staat met ons. Moet het steeds worden aangepast? Wat is het probleem? Nou, de Milieuraamwet is ondertussen aangenomen in maart vorig jaar, maart 2020. Eigenlijk zo'n beetje aan het begin van de COVID-19-pandemie in Suriname. Het is een beetje silent gegaan. Het is best silent gegaan. Er was wel media-aandacht ervoor, maar ik denk, ja, de pandemie heeft alles zo'n beetje op alle aandacht opgeëist. Maar het is dus in de DNA met algemene stemmen aangenomen.
Wat dus denk ik een heel sterk signaal is dat gewoon kamerbreed men erover eens was van hey, dit moet komen. En het is dus in mei 2020 is het gepubliceerd. Dus de wet is van kracht. En nu is het dus een zaak om de wet uit te voeren, te implementeren. En daarmee zijn we dus bij het niet meer zo bezig. Max haalde al de milieuautoriteit aan. Ja, in de wet. Het uitvloeisel van die wet. Ja, in de wet is de Nationale Milieuautoriteit ingesteld. Ze is rechtspersoon sui generis. Is een zelfstandig bestuursorgaan. Het heeft dus op basis van de wet heeft het een aantal taken en bevoegdheden. En die autoriteit die moet geoperationaliseerd worden. Want het is er al in de wet. Dus men zegt de jure bestaat het al. Maar de facto, het moet dus geoperationaliseerd worden. En in de wet is dus ook opgenomen dat het NIMOS dus opgaat in die NMA. Ja. Dus eigenlijk wat nu het NIMOS is, gaat de NMA worden. Oké, het NIMOS meer. Krijgt die rol. Ja, het NIMOS krijgt die rol met natuurlijk uitgebreider. Want het NIMOS was gewoon een stichting en had geen wettelijke bevoegdheden. Ja, ja. Die NMA heeft dat wel. Dus het is NIMOS plus, moet je zeggen. Ja, ja. En ja, daarmee zijn we bezig. Verder moet ik ook zeggen dat het heet ook de Milieuraamwet. Men heeft expliciet ervoor gekozen om het woord raam erbij te zetten. Het lijkt aan groter, algemener. Ja, precies. Ja. Met de raamwet wordt eigenlijk bedoeld een wet die het kader aangeeft van hoe een bepaald onderwerp moet worden gereguleerd. Ja. Dus je zal dan ook zien staan, het is de wet voor duurzaam milieumanagement in Suriname. Ja. En dat is eigenlijk wat die wet regelt. Maar een raamwet geeft ook aan dat er een aantal uitvoeringsregelingen moeten worden geformuleerd. Ja. Uitvoeringsregelingen zijn eigenlijk nadere regelingen, lagere wetgeving, die specifieke aantal onderdelen van die wet verder gaat uitwerken. Omdat je in een raamwet, nou ja, laat me het zo zeggen, als je ervoor zou kiezen om het alles erin te verwerken, zou je echt een 100-pagina tellende wet, je zou echt zo'n wetboek krijgen, want het zou heel veel zijn. Plus, niet alles wil je op het hoogste niveau van wetgeving reguleren, omdat sommige zaken heel technisch zijn en aan de hand van de stand van de wetenschap gaan veranderen. Ja. Dus als je het dan in een formele wet doet, dat betekent een wet die naar de DNA moet gaan elke keer om gewijzigd te worden. Dan snapt u dat als je bijvoorbeeld een van de parameters van gevaarlijke stoffen wil wijzigen, dat je dus naar de DNA moet gaan daarvoor. Ja. Terwijl het eigenlijk veelal een technisch onderwerp is. Ja, ja. Dus die uitvoeringsregelingen die moeten geformuleerd worden en we zijn daarmee bezig. We hebben een aantal stakeholdersconsultaties. Nou ja, we zijn al heel lang bezig hoor, vanaf 2017. Maar we hebben dit jaar nog een aantal. Is de universiteit ook een van die stakeholders? Ja, de universiteit is ook een aantal keren uitgenodigd. Of nou ja, elke keer volgens mij wat we hebben gehad. We hebben laatst wel heel specifiek met een aantal sectoren hebben we heel specifiek ook een aantal sessies gehad. De pluimveesector bijvoorbeeld. En de bosbouwsector hebben we ook heel specifiek. Omdat er nog een aantal kleine dingen waren die we echt met hun moesten verifiëren. Omdat het geen zin heeft om een wet te maken die niet die tegen de realiteit is of niet werkt in de realiteit. Ja, nou niet per se stagneren, maar in elk geval niet. Je moet geen regels stellen die onwerkbaar zijn of niet te halen zijn. Dus weet je, die je niet kan halen als land. Dus daar zijn we mee bezig. En ik moet zeggen dat we best ver zijn in dat proces. En hoe staat de, met name uw studierichting tegenover die wet? Natuurlijk, jullie zijn ook een van de stakeholders, hebben jullie commentaar geleverd? Ja, we zijn heel erg blij met de aanname van die wet, omdat het een heel langdurig proces is geweest. Ja, ook. Zegt u een dat wel. Een heleboel van de mensen waar we nou mee samenwerken zijn betrokken geweest bij het tot stand komen. Dus het was echt een mijlpaal toen dat bereikt werd. Ja. Maar ik ben met name ook blij dat het huidige ministerie van ROM zich erover buigt om zeg maar te fine-tunen waar nodig.
En zo net vroeg u over onderzoek. Ja. De invulling daarvan, dus dat is inderdaad een raamwet, dus, maar de invulling daarvan moet dus echt op basis van niet alleen de realiteit, maar ook de wetenschappelijke evidence-based informatie geschieden. Ja, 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 ja. Dus dat is een challenge, maar het is exciting. We maken vorderingen en dat is een goed perspectief. En specifiek, wat trekt uw aandacht het meest? Nou, het wetenschappelijke ervan. Dus echt het meten van de milieuparameters en wat het vaststellen. Wat is dat precies, milieuparameters? Milieuparameters zijn eigenlijk de aspecten in het milieu die op verschillende niveaus belangrijk zijn om te meten. Meten is weten. Om dan te weten van wat zijn de niveaus, wat zijn de limieten die je niet mag overschrijden. Wat is de status quo, dus de baseline. En monitoring is belangrijk, zodat je alles kan blijven volgen. En mocht het zijn dat je bepaalde dingen overschrijdt, dat je dan regulerend kan optreden en herstel kan teweegbrengen. Ja, en als we kijken naar wat de wereld nu wil. De wereld wil naar carbon negatief, minder uitstoot. Er is een grote conferentie gehouden. Suriname wil dat we gecompenseerd worden. Aan de andere kant zijn we on the verge om onze olieindustrie eigenlijk op te richten, dus goed te gaan opzetten, geld te gaan verdienen daar. Dus eigenlijk is het niet een beetje tegenstrijdig. Dus misschien kun je alvast beginnen. Nou, tegenstrijdig niet, het is realistisch. Ja. Het tegenstrijdige zit er maar in dat als je het niet op een verantwoorde manier doet, dat het dan met een milieuprijskaartje komt, ja, dat je niet wil betalen. Precies, dus ja. Onze taak hierin, en dan praat ik ook namens Gina, want wij zitten echt in het milieu gebeuren in Suriname, hebben we dus een belangrijke rol te vervullen, is om dus te voorkomen dat ons milieu eraan gaat. Ja, dus elke economische activiteit moet eigenlijk gepaard gaan met een studie van wat zijn de zaken die je in oogenschouw moet nemen met betrekking tot het milieu. De gevaren die er zijn en hoe ga je er op een verantwoorde manier mee om het milieu dus inderdaad te beschermen en te verduurzamen. Oké, over bescherming van ons milieu gesproken, u heeft een atlas meegenomen en als je, we zeggen we zijn zoveel procent groen, maar als je met het vliegtuig over ons binnenland gaat, zie je van die lelijke kraters. En er zijn gewoon hele leefgemeenschappen die het rivierwater niet eens meer kunnen gebruiken vanwege kwikvergiftiging. Ja. Een grote challenge voor het NIMOS. Ja, ja. Dat is even, nou niet voor het NIMOS, voor het hele land. Dus voor het instituut. Nou ja, het instituut dat het gaat moeten, die wet die weg gaat moeten handhaven voor een deel, inderdaad. Het is een hele grote challenge voor Suriname hoor. Omdat je net wat Max zei over olie, hetzelfde geldt voor goud. Olie en goud zijn op dit moment de grote inkomstenbronnen voor het land. De kleinschalige goudmijnbouw zelfs meer dan de grootschalige goudmijnbouw hoor, bij elkaar. Ja. En dat is dus dan eigenlijk de grote uitdaging die je als land hebt. Aan de ene kant moet je gebruik maken van wat je hebt om je te ontwikkelen. En wat wij hebben zijn onze natuurlijke hulpbronnen, olie, eventueel gas en goud. Maar aan de andere kant moet je het op een zodanige manier doen dat jij de impact ervan kan voor zoveel als mogelijk kan mitigeren of kan voorkomen. Sorry, kan voorkomen. Als je het niet kan voorkomen, hoe mitigeer je het? Dus dat betekent, hoe ga je ervoor zorgen dat het zo min mogelijk wordt? En hoe ga je het aanpakken bijvoorbeeld als je klaar bent, bij mijnbouw bijvoorbeeld. Als je klaar bent met mijnen, hoe ga je rehabiliteren, et cetera. Weet je? Dus dat is die grote uitdaging waar we voor staan. We hebben nogmaals, dit zijn de zaken waarvan we moeten leven op dit moment. Ja. We hebben geen andere keus. Dus de grote uitdaging ligt er maar in dat wij het op een manier doen dat we over 10, 20, 30 jaren nog wat voor onze kinderen laten. En dat is eigenlijk het hele concept en het idee van duurzame ontwikkeling. Ja, maar u zei van je gaat rekening moeten houden met de realiteit.
Nou, de realiteit is dat die kwik heel schadelijk is voor ons milieu. Ja. Maar die, vooral die kleinschalige mijnbouwers, die garimperos en de... Ja. Zij blijven het kwik. En kwik is officieel verboden, maar het is nog steeds in Suriname. Nou, dus eigenlijk daar ga je toch die wetgeving moeten... Ja, laat me even iets... Het is een misconceptie. Kwik is niet verboden. De import van kwik is gereguleerd. Dat betekent je hebt een vergunning nodig om kwik te importeren. Mm-hmm. Er is al sinds 2006 of zo nooit meer een vergunning verleend. Mm-hmm. Maar het gebruik van kwik is nergens in de wet verboden. En dat is een, dat is dus iets waar we aan moeten gaan werken. Daar moeten we aan gaan werken, want dat is er niet. Maar een belangrijk punt daarbij, en ik als jurist, als jurist die bezig is met wetgeving, wat altijd belangrijk is bij wetten maken, want het maken van een wet is mooi, maar je wil dat die wet ook werkt. Dus om een wet te maken is één, kwik verbieden is één. Maar die handhaving daarvan, daar moet er meer aan gewerkt worden. En dat is op dit moment bijna haast onmogelijk. Ja, ja. Omdat het op een zodanige manier plaatsvindt. Eén, kwik wordt dus het land binnen gesmokkeld. Het komt niet via officiële wegen binnen. Ja, maar het komt. Dus... Maar het is er wel. Dus dat, je weet niet eens hoeveel kwik het land binnenkomt. Dan weet je niet eens hoeveel kwik die mannen echt gebruiken. Er worden schattingen gemaakt, er zijn heel veel onderzoek, ook vanuit de technologische faculteit, de afdeling, de studierichting geowetenschappen doet heel veel onderzoek. En op basis daarvan hebben ze ideeën, ook gewoon door te praten met deze mannen in een confidentiële dingen, krijgen ze informatie, hebben ze ideeën hoeveel kwik er ongeveer gebruikt wordt. Maar echt harde data is er niet. Als je een... Ik ga vaker, ik ben jammer genoeg vanwege COVID de afgelopen 2 jaren nog niet naar de goudvelden geweest. Ja. Maar ik ga minimaal 1 keer per jaar naar de goudvelden. Zo. En gelooft u, maar je ziet nergens kwikker. Het is nergens te zien. Dus het is niet iets dat ze openlijk doen. Ja. Omdat ze ook weten dat vooral wanneer de mensen van de stad er naartoe komen, dat iedereen kijkt naar waar is dat kwik. Dus je ziet het niet. Het wordt verborgen. Dus het is heel moeilijk om iets te reguleren en iets te handhaven dat niet zichtbaar is. Ja. En dat is een van de grootste issues en grootste uitdagingen waar we te maken mee hebben. Ja. En professor Huisde, durft u op basis van onderzoek een uitspraak te doen hoe het nu staat met ons milieu? Moeten we huilen? Moeten we blij zijn? Wel, persoonlijk wil ik huilen, maar ik zou jullie niet willen uitnodigen om me daarin te joinen. Want er moeten stappen worden ondernomen om verbetering te brengen. Het is zorgwekkend. Duizenden kilometers aan waterwegen in Suriname zijn reeds verontreinigd met kwik met name. En als ik praat over kwik, de reden waarom ik wil huilen, is dat ik ken de gevaren van kwik. Kwik is een neurotoxine, het is een teratogeen. Dat betekent het tast het zenuwstelsel aan. Niet alleen van de mensen die ermee werken, maar de generaties die na ons volgen. Het wordt overgedragen op de volgende generaties. Het zorgt voor cognitieve ontwikkelingsstoornissen. Dat betekent dat je dus achterlijke kindertjes krijgt, mensen met leerproblemen, ontwikkelingsproblemen, noem maar op. En dat is reeds gaande. Het is reeds gaande binnen onze gemeenschap. Dus het is heel erg zorgwekkend als je het mij vraagt. En we moeten dus zo snel als mogelijk verbetering in deze situatie brengen. Als ik u zeg dat bijvoorbeeld de meeste mensen denken dat het probleem eigenlijk alleen is in de gebieden waar er met kwik gewerkt wordt, dan mag ik een wake-up call geven, want het is ook in Paramaribo en omstreken is het een grote issue. Ja, toch, die goudopkoopzaken die de... Ja, maar niet alleen dat, ook via de viskringloop, dus zeg maar de voedingsketen, bio-accumuleert het. Dus dat betekent dat het een gehalte aan kwik met de voedingsketen dus steeds hoger wordt en uiteindelijk komt het op ons bord terecht. Dus niet alleen de goudopkoopbedrijven die dus een uitstoot aan kwikdamp
veroorzaken, maar ook via de voeding krijgen we veel te veel kwik naar binnen. En dat is niet iets van alleen het binnenland, het is ook waar onze grootste populatiedichtheid heerst, dat Paramaribo en omstreken, is aangetoond middels onderzoek dat het dus verontrustend is. En eigenlijk een vraag voor jullie beiden. Wat zou eigenlijk hier in een ommekeer kunnen brengen? Communicatie met de bevolking of die wetgeving die we gaan moeten, hoe noemen we dat, uitvoeren? Beide. Aan de ene kant wetgeving en de handhaving daarvan, ja, vooral. Weet je, echt gewoon strak maatregelen treffen. Want zoals ik het begrijp bijvoorbeeld, wordt er nu in de vergunningen al opgenomen, dus bij het mijnbouwrechten, wordt al opgenomen dat er geen kwik gebruikt mag worden. Maar wie is in het binnenland om daarop toe te zien, ja, om precies te kijken of, ja, dat gebeurt. En aan de andere kant moeten we inderdaad, wat Max zegt, onderzoek is één, maar nou ja, je kan onderzoek doen voor het onderzoeken, maar onderzoek heeft een bepaald doel en, ja, dat is informeren. Ja. En dat moeten we dus ook echt beter gaan doen. Gaan praten met die bevolking en ze gaan vertellen van hey, dit is het wat het onderzoek heeft uitgewezen. Zoveel kwik zit er in die vis bijvoorbeeld die je op de markt hier bij de Quatta-markt koopt, weet je. Om die mensen er bewuster van te maken. Dus het is voor mij niet één weg die om te bewandelen. Het zijn meerdere wegen die allemaal moeten leiden naar het ene doel. Het is communicatie, het is handhaving, het is beleid maken. En simultaan. En simultaan, weet je. En op die manier denk ik dat je dan sneller je doel bereikt. Zijn we nog ver? Zijn we stappen? Want een milieuraamwet alleen is niet genoeg. Ik moet zeggen, er zijn stappen, maar het is net wat Max zegt. Nog niet voldoende. We moeten eigenlijk, willen we dit van kwik in elk geval oplossen, moeten we wel daadkrachtiger zijn. Ja, en dat kan op verschillende manieren, maar we moeten wel daadkrachtiger zijn. Ja, ja. En aan de andere kant, we praten veel milieu en ja, we gaan ook niet echt goed op met onze vuilverwerking. Nee, dat is een andere issue. Ander issue, hè? Ja, we zijn geschakeld, hè? Ja, dat klopt. En, want wat in het milieu terechtkomt, moet je in principe kunnen staven. Dus we hebben net gesproken over kwik, dat is één aspect, maar er zijn nog tientallen, ja, honderden andere stoffen die schadelijk kunnen zijn voor de biodiversiteit in general. Dus alles dat leeft, de ecosystemen, de verschillende interacties. De gezondheid van het milieu, van de mens ook. En in principe is een afvalscheiding een van de eerste stappen die zouden, ja, moeten gebeuren. Maar dat is niet aanwezig. Ja, ja. Alles gaat op één hoop en wordt gedumpt in het milieu. Ja, ja. En de nare gevolgen daarvan zijn dat de stoffen vrijkomen. Ze leachen, dus ze trekken het bodemwater in, ze verspreiden zich. Mm. En ze hebben elk een heel schadelijk effect op het leven. En onderzoek, hè, we praten over communicatie. En wordt er genoeg gepubliceerd? Want u doet onderzoek, u wilt meer naar evidence-based onderzoek. Er is genoeg om te onderzoeken. Ligt het aan de publicatie of wordt er nog te weinig onderzocht? Nou, eigenlijk, Gina zei het reeds, awareness is één. Maar awareness moet je naar alle groepen, van alle lagen van de bevolking moeten aware gemaakt worden. Dus als je praat over onderzoek, dan heb je ook een onderzoek dat gericht is op die communicatie met de bevolking. Je hebt onderzoek dat gericht is voor de wetenschap. Dus dan praten we over die peer-reviewed publicaties die we eerder aanhaalden. Maar je hebt natuurlijk ook onderzoek en daar, van die laatste groep is er wel voldoende. Waarbij het onderzoek dus terechtkomt zeg maar, in de bibliotheek. Daar liggen er tientallen, honderden publicaties, maar de accessibility, ja, is er wel, maar niet iedereen weet dat ze daar terecht kunnen. Dus van deze plaats uit wil ik dus ook kunnen, zeg maar, de beleidsmakers en, ja, de bevolking, de kritische burgers erop wijzen dat met name de universiteitsbibliotheek een schat van informatie herbergt. Ja, maar die informatie is toch zeker in een bepaalde taal. Die vertaalslag gaat gemaakt moeten worden. U sprak, ja, net beide van verschillende lagen van de bevolking. Ja, toch, wie gaat de vertaalslag maken?
Ik denk dat daar een gezamenlijke rol is voor bijvoorbeeld de NMA aan de ene kant, maar ook de universiteit. Weet je, om na te gaan van bijvoorbeeld Max, en daar hebben wij als NIMOS nog bij, aan bijgedragen, heeft dus aan posters gemaakt waarbij je dan, weet je, heel simpel de resultaten van het onderzoek in een poster verwerkt. En daarmee kan je dus ook weer, weet je, het een stukje behapbaarder maken. Je haalt de essentie eruit. Yeah. Want inderdaad, meestal is wetenschappelijk onderzoek in een bepaalde taal geschreven, op een bepaald niveau geschreven. Yeah. En ja, voor, laten we zeggen, moet je van Abra Brooke om het te begrijpen, yeah, moet je het brengen naar de taal die voor die mensen begrijpelijk is. Dus dat is inderdaad iets waar we aan moeten gaan werken. En ik zie daar een rol voor een aantal instituten. In principe, ieder die onderzoekt en bepaalde informatie heeft, dus vanuit een bepaalde rol informatie verzamelt en onderzoek doet, zou eigenlijk moeten vertalen naar alle lagen. Ja, ja. En ik denk wel dat er daar een belangrijke rol is voor zowel NIMOS, de NMA, de autoriteit, maar ook de universiteit als onderzoek. Als ik even mag aanvullen. Graag. Natuurlijk ook de pers, hè? Dus de media. Ja. Dus ik ben blij met deze programma's, zoals Onder de Loep. Ja. Dat jullie dus een aandacht geven aan belangrijke aspecten, zoals het milieu. Ja, want eigenlijk, het lijkt te ver van mijn bedshow. Want bepaalde zaken zie je niet of zie je wel. En je houdt er niet geen rekening mee. Je houdt je bezig met de dagelijkse beslommeringen. En dat kookt maar op dat het een kookpunt bereikt. Ja. Ja, en daar zitten we mee. Kijk, je noemt bijvoorbeeld afval. Afval is net wat je zegt, het is echt een sluipmoordenaar, om het zo te noemen. Kwik ook, trouwens. Maar inderdaad, kijk, als je vuil ophalen in je buurt hebt, je zet je zak met vuil buiten, het wordt opgehaald en klaar voor jou, toch? Ja, zet alles in die zak. Je zet alles in die zak en het wordt opgehaald voor jou. Klaar. Jij hebt jouw deel gedaan. Maar wat er daarna mee gebeurt, daar gaat het echt dus goed fout. Op dit moment hebben we geen scheiding. Dat betekent, van alles wordt in die zak gegooid. Alles wat men in die zak kan proppen, zet men in die zak. Want er is ook geen grof vuil ophaal of wat dan ook. Er worden geen andere specifieke afvalstromen opgehaald apart. Dus men probeert alles in die zak te stoppen. Met als gevolg dat je echt een soort van mengelmoes van afvalsoorten in je zak. Je krijgt plastic, pet, batterijen, wat onder klein chemisch afval valt, wat als het vocht eruit komt in de bodem terechtkomt. Dan heb je nog een heleboel zaken in je afval die eigenlijk niet gewoon gestort mogen worden. Ja. En dat gebeurt nu. En men ziet het niet. Er zijn een heleboel illegale vuile stortplaatsen ook nog. We hebben één officiële, maar die voldoet ook niet aan de eisen. Dus het is echt inderdaad, en daarom zei ik aan het begin toen u vroeg, hoe gaat het met het milieu? Er zijn een heleboel zaken die gewoon voor ons op dit moment niet zichtbaar zijn. Waardoor het lijkt alsof het geen probleem is. Net als climate change 20 jaar geleden. Ja. Toen hadden we nog geen, je voelde nog niet dat het warmer werd. Je had geen idee, want het weer was normaal volgens jou. Dus toen die wetenschappers al begonnen te roepen van hey, opwarming van de aarde, opwarming van de aarde, was de rest van de wereld van waarover heb je het? Ja, ja. En hetzelfde heb je met een heleboel andere onderdelen, milieu-issues die er zijn. Ja, ja, ja. Ja, om daarop voor te borduren, dan kijk ik naar de professor, uw collega Naipaul. Is al een tijdje bezig daar op weg naar zee, gelijk te restaureren wat er was, die oeverbescherming. En hij is vaker in het nieuws geweest, hij wordt niet moe, hij gaat maar door. Maar aan de andere kant zien we dat aan de kustlijn gewoon stadmensen gewoon bezig zijn alsof er niks aan de hand is. Ja, dat is zorgwekkend. Om verschillende redenen. Niet alleen in de context van climate change, waarbij we dus te maken hebben met een stijgende zeespiegel. En dus de gebieden waar men nu aan het verkavelen is in de kustvlakte, dat die een korte levensduur zullen hebben, want ze gaan onder water komen te staan. En met het weghalen van mangroven, met name, heb je dus dat het proces versneld wordt, want je krijgt afkalving. Ja. Mangroven is een natuurlijke beschermer tegen
de golfslag. Ja. Het houdt sediment achter, zodat je dus land aan was kan krijgen. Maar als je de mangroven vernietigt, als je hem weghaalt, dan heb je die beschermende buffer heb je dan vernietigd. Ja. Je hebt ook een, zeg maar, de estuarine zone vernietigd. En binnen die zone heb je dus verschillende, zeg maar, dieren en planten die een bestaan hebben. En dus de ecosystemen, de kringlopen, verstoor je op die manier. En de milieugezondheid gaat eraan. Dus het, wat professor Naipaul doet, is zeer prijzenswaardig. Maar we zouden eigenlijk allemaal daaraan moeten meewerken. Het is geen one-man show. Het is eigenlijk alle Surinamers moeten dat een besef hebben dat we onze mangrovenbossen moeten beschermen. En dat we niet aan verkavelingsprojecten in de estuarine zone kunnen gaan doen. Het is een beschermde zone. Het ministerie van Rom. Wordt daarin trouwens in die milieuraamwet, wordt ook bescherming van onze kustlijnen, wordt dat ook meegenomen? Niet expliciet, nogmaals, omdat het een raamwet is. Ja, precies. Dus er wordt niet expliciet naar één bepaald onderdeel, maar het zit er wel in die zin van dat het een onderdeel is van bescherming van het milieu. Ja. En over het ministerie van Rom, ik denk dat, en daarom is het ook het ministerie van Ruimtelijke Ordening en Milieu. Precies. Die twee gaan echt hand in hand. Precies. Omdat wat je dus merkt, bijvoorbeeld dat van Paramaribo Noord, is dus echt een issue van ruimtelijke ordening. Want je zou bepaalde gebieden zou je gewoon moeten verbieden dat daar bepaalde activiteiten plaatsvinden. Zoals bebouwing en bewoning. Ja. Zodat er geen mangroven gekapt worden of dat je de kappen van mangroven verbiedt. Dus het is, ruimtelijke ordening speelt daar een hele belangrijke rol. We moeten die kust zoveel als mogelijk laten in zijn originele staat en gewoon meer landinwaarts bouwen. Oké, we pakken even een korte break. Willen we toch wel even inzoomen op COP26, Climate Change. En welkom terug. COP26 is geweest. Ik gaf eerder in het programma aan dat de president toch wel zijn zorgpunten heeft geuit. Professor, heeft u het toch wel gevolgd, die conferentie en wat er allemaal besproken is? Wat is uw mening daarop? Ja, COP is eigenlijk een terugkerend evenement. Ja. Dus eigenlijk is het een jaarlijks evenement. En het is omdat het zo belangrijk is voor met name climate change, die context, het milieu enzovoorts. Volgen we het natuurlijk op de voet. Maar met name deze COP26 is een heel belangrijke geweest. Maar we hadden toch grotere verwachtingen ervan. De reden waarom ik zeg een belangrijke is het volgende. COP26 werd gezien als eentje waarbij er spijkers met koppen geslagen zouden worden. Ja. De voorgaande was meer van zeg maar afspraken maken, commitments doen enzovoorts. Maar COP26 wordt eigenlijk gezien als een van de laatste kansen die we hebben om toch nog een redding te brengen in de zorgwekkende climate change gebeurtenissen. Met name de sea level rise, met name de opwarming van de aarde, noem maar op. Dus voor dat betreft was het een heel belangrijke. Niet alle doelstellingen zijn naar wens verlopen en vooral voor een land als Suriname. Is dat toch wel heel erg zorgwekkend. En uw take erop? Ja, net als wat Max zegt. Ik heb hier geschreven, dat las ik gisteravond nog, van het is meer een wishlist geworden dan een echte spijkers met koppen slaan. Er zijn een aantal pluspunten. Bijvoorbeeld, voor het eerst is heel expliciet genoemd kolen en fossiele brandstof. Ja. Als te zijn de sectoren of in elk geval de CO2-emitters die ze willen... De grootste boosdoeners die ze willen terugdringen. Maar dan aan de andere kant is de tekst gegaan van face-out naar face-down, wat dus een verzwakking is geweest. Er zijn ook een aantal goede dingen, bijvoorbeeld het adaptatiefonds, waar landen als Suriname voornamelijk uit moeten putten. Het adaptatiefonds is aangevuld. Er zijn een aantal pledges daarover geweest. Er is een rulebook gemaakt voor wat
de verhandeling in CO2-emissies, de carbon market, dat is er geweest. Maar er zijn geen strakke targets gesteld, weet je. Dus het is echt een, ik had het hier nog geschreven, weet je, de phase down of coal and subsidies for fossil fuels. Maar het is niet wanneer, hoeveel, wie, weet je. Blijkt ook dat, want elk land moet het liefst voor het begin van de COP haar NDC zijn. NDC, NDC staat voor Nationally Determined Contribution. En dat is dus jouw bijdrage als land aan het mitigeren van de uitstoot. Wat ga jij bijdragen? Wat ga jij doen om jouw uitstoot te verlagen? En voor COP26 waren alle NDC's die binnengekomen waren, zaten op een uitstoot van 52,4 gigaton. Tijdens de COP zijn er nog een aantal NDC's gedaan, er een aantal committeringen gedaan, is naar 41,9 gigaton gegaan. Maar willen wij bij 2030, of willen wij garanderen dat die temperatuur niet meer stijgt dan 1,5 graden, wat in het Paris Agreement staat, ja, dan moeten we gaan naar 26,6 gigaton uitstoot op jaarbasis. Ja. En we hebben dus nu een gap van 15 gigaton. En wat de grootste teleurstelling is dat de landen die dat wel moeten doen, want kolen, men is voornamelijk gefocust op kolen, omdat kolen de grootste CO2-uitstoot heeft. En dan heb je olie en dan heb je gas. Gas is de schoonste in dat rijtje. En men had dus echt meer pledges verwacht, vooral van de rijke landen. En de landen die grote koolfabrieken hebben, of in elk geval kolen nog heel veel gebruiken voor hun energieopwekking. Ja, ja. En dat is niet gebeurd. En dus nu is het, oké, er is in elk geval een Glasgow Climate Pact, zo heet dat, die afspraken die gemaakt zijn. Afspraken. Ja, het zijn meer afspraken en de bedoeling is dat ze volgend jaar in Egypte dus weer verder gaan. Dus eigenlijk verschuiven ze dat spijkers ja, met koppen slaan na nog een jaar. En het, ondertussen, is Suriname zo, ze zeggen ondertussen, we deden een film. Echt? Snap je? Want het wordt, dus zoals het nu is, zitten we op zo'n 2 punt zoveel graden opwarming. Ja. En dat is heel veel. En dat gaat hele grote gevolgen hebben voor het klimaat op aarde en voor het weer dat wij ervaren. Opwarming, maar ook gewoon wat wij hier in Suriname zien, hevige weersveranderingen en zo. Ja, weet je, dus daar is het, is best teleurstellend, maar gezien de manier hoe het ging de afgelopen 2 weken, en ik heb het ook wel gevolgd, was het wel te verwachten dat het zo'n zwakke tekst zou worden, omdat er heel veel intriges zijn vanuit verschillende landen die, en ook vanuit de industrie, hè? De industrie zelf, die zaken een beetje dwars liggen. Ja, laten we het dwars liggen. Kunnen we dan de COVID-pandemie nemen als een van de oorzaken? Want door die pandemie zijn een heleboel economieën een beetje ingezakt ook. En dat mensen misschien nu hun zaken willen inhalen. Wat denkt u, professor? Is dat de reden of mag dat nooit de reden zijn? Als je eenmaal afspraken hebt gemaakt. COVID-19 is een reden op alle fronten. Weet je, het heeft echt een grote impact gehad op het gebeuren internationaal op alle fronten. Dus ik denk dat het sowieso een reden is, maar het mag geen doorslaggevende reden zijn. Ja. Ik denk dat we er als wereldbevolking boven moeten staan en toch wel onze prioriteiten een strijd moeten hebben. En ons klimaat is op dit moment toch wel een heel grote prioriteit, groter dan COVID-19. Ja. Want we hebben zoveel punten op aarde waar nu 50 graden Celsius en hoger wordt gebieden. Dat is geen klimaat waaronder je kan leven en dat is wat we voelen, wij als mensen voelen. Maar er zijn een heleboel dieren en planten die gewoon sterven. Ja. En daarmee komt de hele kringloop, de biodiversiteit komt in het gedrang. Dus het probleem is groter dan we alleen kunnen zien. Dus die woestijnen worden groter, oceanen worden groter. Waar gaan we leven?
Dat ook, ja. Ja, ja. En tot slot, what's the next step? Wat moet er vooral nu gebeuren? Ik denk dat wij, en dan praat ik gewoon over Suriname, we moeten nu gewoon, net wat ik zei, daadkrachtiger worden. En echt gewoon een aantal dingen uitvoeren. We hebben de wet. De wet geeft ons de middelen, juridisch de wettelijke middelen. En we moeten nu gewoon gaan uitvoeren en leiderschap tonen daarin. Weet je? En gewoon dit zeggen van, hey, nee, dit gaan we zo aanpakken. We gaan ons milieu beschermen, want anders is er niks voor onze kinderen en onze kleinkinderen. En politiek speelt toch wel een hele grote rol. Ja, ja. Ik, persoonlijk zou ik niet weten waarom een politicus het anders zou willen. Ja. Omdat ik belangen. Stel me zo voor, nou, ik stel me zo voor, ja, weet u, belangen maken niks uit als u morgen tot uw knieën in het water staat. Dan maakt het niet uit hoeveel geld u heeft als er nergens land is om een huisje te bouwen. Ja. Weet je, ik bedoel, dus er zijn bepaalde dingen die groter zijn dan die enge belangen. En daar gaat het om. En daar is eigenlijk ook wat men had verwacht in Glasgow. Het gaat niet alleen maar om het economische, want je mag alle geld op aarde hebben. Maar als je geen zuurstof hebt om te ademen, of als je geen plek hebt waar je veilig kan wonen, maakt het niet uit hoeveel geld je hebt. Dus, en daar gaat het eigenlijk om. Dus, ik hoop in elk geval dat ook onze politici dat inzien en begrijpen van, er zijn bepaalde dingen waar we gewoon geen grapjes over moeten maken. De next step voor de faculteit. Of jullie zijn nog goed bezig? Nou, het kan altijd beter. Dus, we zijn ons aware van de issues. Dus vanuit een wetenschappelijk oogpunt blijven we onderzoek doen. We blijven proberen om capacity building uit te bouwen. En ja, want capacity building is dus belangrijk. Het is eigenlijk de sleutel tot awareness voor de bevolking, de overheid, de beleidmakers en de politici van morgen die het beleid gaan moeten voortzetten of verbeteren. Ja. Dus eigenlijk is het de sleutel tot de awareness, tot de kennis van iedereen, omdat dit onderwerp dus inderdaad dus een all hands on deck approach gaat moeten zijn. Iedereen gaat moeten meewerken. Okay, zie jullie jezelf als de klokkenluiders? Om toch wel aan de bel te trekken wanneer er iets verkeerd gaat en veel lawaai te maken. We proberen het wel. Zodra het nodig is, trekken we aan de bel. Okay. Dank u wel en heel veel succes. Dank u. Ik hoop dat we een follow-up kunnen doen, want het is toch wel belangrijk dat die awareness komt. Dat het eigenlijk erger is dan wat we zien. Ja. Ja, toch? En hartelijk dank dat u ook naar deze aflevering hebt willen kijken. We hebben gesproken een beetje over ons milieu natuurlijk. Het is veel meer, maar we hebben toch wel enkele aspecten eigenlijk benaderd en besproken. Dank u wel, u beiden, en heel veel succes verder. Dat was het dan voor deze aflevering. Heeft u het gemist, dan verwijs ik u naar onze Facebookpagina en onze YouTubepagina, ATV Suriname Intussen. Dan ziet u het programma gelijk. Ik wens u een hele fijne avond verder en tot de volgende week maandag. Dag.